Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Experiment, Asrael. Eerst moet ik een heleboel klei verzamelen. Oh jee, wat zou Gargamel nou weer in zijn schild voeren? Ha, zo flink is Gargamel niet. Shh, ik voorspel je, Asrael. Deze keer worden die kleine rotsmurven zo plat gestampt dat we ze als pannenkoeken moeten eten. Pannenkoeken, dat klinkt lekker. Smurf, smurf! Ik zal hem wel. Ik sla hem zijn tanden door zijn lip. Ik zal... Doe niet zo stom, stoere. We moeten zien wat hij doet en het dorp waarschuwen. Dit is aan de laatste lading. Denk je zin, Azrael? Ja. 10 smurf in één klap. Ja, schitterend! Nu heb ik alleen nog een paar bestanddelen nodig. Wat slecht weer en een paar toverwoorden en mijn prachtige reus komt tot leven! Wat een reus? Oh, dat moet grote Smurf meteen weten. Oh ja? Stoer en niet doen! Smurf voor je leven! Ziezo! En nu alleen nog wat rotte eieren. Een paar wormstekige appels en een paar zure meikersen. En natuurlijk een vlieger maken. Dat heb ik nodig om mijn smurfverpletterende reus tot leven te roepen. Stoer, kom erin. Waarom zouden we ons verstoppen? We zijn toch niet bang om te vechten? Maar we zijn wel bang. Vlug, en nou naar boven! Het wordt tijd dat iemand jou een lesje leert, stomme snorrebaard. En daarvoor moet jij bij mij wezen, hoor je? Oh, ik kijk niet hoor. Zet hem op, kattenklauw, zet hem op. Ik geef je een rechtse directe en een linkse hoek en een uppercut. En dan zal ik jou... We moeten iets doen. Asrael, hier al. Asrael is bang voor muizen. Asrael is bang voor muizen. Hoor je niet? Muizelpotige. Je hebt hem gered. Ik krijg er genoeg van om stoere steeds uit de penarie te halen. Het brengt me alleen maar in gevaar. En kleermaker moet telkens mijn broek maken. Oh, Potige, wees niet boos op stoere. Hij wil alleen moedig zijn, net als jij, Potige. Jij bent zijn idool. Ik heb er genoeg van. Van nou af aan red hij het maar in zijn eentje. Ah, daar ben je dan, Asrael. Terwijl jij leuk aan het spelen was, heb ik de bestanddelen verzameld die mijn reus tot leven moeten brengen. Kijk, dit zijn alvast de slechte appels en de rotte eieren. Kom mee, Asrael. Wat ik nodig heb is een handvol zure meikersen. Als hij die reus tot leven brengt, zijn we nergens meer grote smurf. Ach, zo stoer zag die reus er niet uit. Ja, natuurlijk, omdat hij nog niet leefde. Nou, smurfjes van me. Als ik het juist heb, kan Gargamel zo'n reus niet maken. Waarom niet, grote smurf? Nou, nogal wie dus. Gargamel wil mij kersen en die groeien gewoon niet in deze streken. Au, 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 au. Die meikersen zijn nergens te vinden. Au, au, au. Waar ter wereld kan ik nu toch meikersen vinden? Ik smurf bij je.
daar gaat het ook mee. Als die walgelijke smurfen denken dat smurfbijen goed zijn voor zowat alles, waarom dan ook niet voor mijn reuzenformule? En toen sloegen Potige en ik die kat tegen de vlakte. Natuurlijk durfde ik als eerste de confrontatie aan met die kat. Maar al snel nam die oude Potige deel aan het gevecht. Gevecht, gevecht. Er was geen gevecht. Er vielen maar twee klappen. Asrael sloeg jou tegen de grond. Trouwens, tegen die kat zou jij niet op kunnen. Dat weet je donders goed, hoor. Wacht nou, smurfen. Jullie missen het mooiste nog. Wacht nou. Hè, jullie weten niet wat je mist. Ga niet te ver weg, stoeren. Er is een flinke storm op til. Ik ben niet bang voor stormen. En voor katten ben ik helemaal niet bang. Dit moet lukken, Asrael. Het duurt niet lang meer. Oh, mooi walgelijk stinkspulletje. Spoedig, vriendje, spoedig. Krachten in donker, hoor mij aan. Laat toch uw bliksem bij mijn reus inslaan. Breng hem tot leven en leer hem zijn plicht. Naar mij moet hij luisteren in donker en licht. Oh, ik durf de platform niet te laten zakken. Hij leeft! Hij leeft! Nou, meneer de Reus, vergeet niet wie u geschapen heeft. Vergeet niet wie u zojuist tot leven heeft gebracht. Vergeet niet wie dat van u houdt. Papi. Die regen was juist goed voor mijn plantjes, grote smurf. Ik hoop dat Stoeren niet te ver is afgedreven. Stoeren weg? In de storm? Jawel, ik zag het manneke een stief kwartiertje geleden het bos inlopen. Zei nog dat hij in het geheel niet bang was voor stormen en katten. Oh nee, ik heb Stoeren gezegd dat hij een makkie was voor Asrael. En dat heb je niet gepikt. Dat is net iets voor Stoeren om zoiets te doen. Wat doen we, grote smurf? Als hij op Asrael uit is, hebben we geen tijd te verliezen. We moeten onmiddellijk naar Karkamel. Nou, til me op, Rufus, en zet me op je schouder. Dat is goed, Rufus. Heel erg goed. Kom, en nu op zoek naar een paar slechte smurfhuizen. Die stomme kat versla ik zo, daar is niks aan. Ik laat die bange kat zien wie hier de baas is. Ik zal wat... Zeg eens, naar jou was ik juist op zoek, katje. Met jou had ik nog een appeltje te schillen. Zet hem op. Doe maar. Kom maar op als je durft. Nou, kom dan. Au! Wat is kleine blauwe man, papi? Dat, Rufus, is een heel slechte smurf. Als we hem nou volgen, brengt hij ons regelrecht naar zijn dorp, Rufus. Oh, jadum. Wij gaan spelen, Smurfie Stamp. Ja, en dan verstoppen we ons. Verstoppen? Hoe moet dat? Achter die berg gaat het wel. Goed, Rufus, goed. Buig nu naar het meer en schep wat koud water op. Als dat kleine blauwe aapie Asrael ziet, schiet hij als een pijl uit de boog naar het dorp. Wilver! Gelukt? Gelukt! Ik zal Potige laten zien wie er bang is. Oh, die idioot neemt Asrael mee. Ach, laat ook maar. Hij leidt ons toch wel naar het dorp. Volg hem, Rufus. Maar op je tenen graag. Hé, hey, daar is Stoeren. Wat sleept hij daar nou met zich mee? Dat lijkt wel. Asrael! Geen zorgen, ik heb die kat helemaal onder controle. Moet jij je nou altijd in de nesten werken? Nee, Karkamel heeft dus toch zo'n reus gemaakt. Ik vrees dat we in groot gevaar zijn. Smurf bij Gaarde, Rufus. Het dorp moet dichtbij zijn. We stampen alles net zo lang plat dat we het vinden. We waren...
waarschuwen de anderen. Oh, mijn arme smurfbeen. Alles is klaar, grote smurf. Geef hem de volle laag knutsel. Jabbi, jabbi. Jach, joei, hoe kunnen ze dat spul vreten? Grote smurf, de taarten zijn op. Er is geen tijd voor iets anders. Ren het bos in en verstop je. Later zien we elkaar bij de grote eik. Misschien overleven wij het, maar het dorp is verloren. Wat is er aan de hand, grote smurf? Jij hebt Karkamel en die reus van hem naar het dorp geleid. Oh ja? Nou, ik ben voor geen enkele reus bang. Stoere, kom terug! Daar, daar is een smurf. Stamp op hem, Ruven, stamp op hem! Maar smurfen, lief. Lief, lief! Hoe kom je daar nou bij? Zij geven Rufus taart. Ik hen niet vertrappen wil. Ik meer taarten. Au! Oh, oh, ik zei je toch dat je die rotsmurfen niet kon vertrouwen? Oh, au! Ah! Oh, oh, oh! Grote oh! Kijk er! Nou, we kunnen weer helemaal opnieuw beginnen. Hallo, smurfen. Smurfen hebben meer taart? Je hebt onze smurf bij je gaard en huizen helemaal kapot gemaakt en nou wil jij taart? Wou je soms nog een keertje vechten? Jee, ik sorry. Nou ja, hoe kun je nou nog boos zijn op een reus die sorry zegt? Het is precies wat ik al dacht, stoere. Karkamel heeft vast smurfbijen gebruikt in plaats van meikersen voor zijn formule. En het resultaat is een vriendelijke reus die gek is op smurfbijen. Als ik het niet had gezien, zou ik het niet geloven. En nou nog krek een paar voren bij de rand van het bos en het is weer voor mekaar. Die reus heeft groene vingers, net als ik. Ja, maar de zijnen zijn wel iets groter. Hoera voor Rufus! Hoi! Omdat je mijn taart zo lekker vindt, meneer Rufus, heb ik deze speciaal voor jou gemaakt. Oeh, yummy, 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 yummy. Ja. Rufus zegt tot ziens. Oh, Rufus, blijf toch bij ons eten. Nee, dank je, Smurfin. Papi wil Rufus thuis voor donker. Daar.